Hoi Marjolein. Hallo. We hebben net jouw nummer gehoord. Mag ik zijn wie ik ben? En eerder al draaiden we het andere nummer van jou. Let's do this. Voor degenen die jou niet kennen, ik ben Marjolein den Adel. Je bent singer-songwriter. Engels is niet altijd even goed. En je werkt met kinderen. Ja, vertel. Het nummer Mag ik zijn dan wie ik ben? Het raakt me iedere keer weer. Wat heeft jou gedreven of hoe heb je dat liedje geschreven? Ik heb dat liedje geschreven. Als je het aan het schrijven bent, heb je dat niet zo in de gaten. Maar als je het terugleest, dan denk je, oh ja, dit is mijn persoonlijke verhaal. En eigenlijk een beetje het gevecht met al die stemmetjes van de buitenwereld die jou vragen binnen te doen, binnen te zijn. Waar je op een bepaalde leeftijd echt van gaat voelen van, hé, maar wacht even, is dat wel van mij? Ben ik dat? En dan dus wat bewuster dat verhaal instapt van, wat ben ik nou wel en wat ben ik nou niet? En daarin dan je eigen ongeduld tegenkomt van, nou onderhand nog weer onder de knie, hoe zit dat nou? En schiet even het zinnetje bij mij te binnen van, dan zie ik plots dat beeld weer van die vrouw in al haar kracht. En dus op het moment dat je dan weer even de weg kwijt bent bij jezelf, dan ineens weer voelen van, oh nee, maar wacht even, die vrouw zit ook in mij. En dat je momenten hebt in je leven dat je liever eventjes achter dat raam blijft staan en naar buiten kijkt en laat de wereld zijn leven maar leven en laat mij maar even hier. Die momenten horen daar ook bij. En word ik wel echt gezien? Dat je dus blijkbaar in mijn geval niet altijd het gevoel hebt dat je gezien wordt voor wie je bent. En dat je misschien ook nog wel helemaal niet hebt kunnen laten zien wie je bent. Omdat je gewoon een beetje gebukt gaat onder wat er allemaal van je verwacht wordt. Dat is wel de drijfkracht geweest achter dit liedje. Maar vind jij dan niet dat jij kan laten zien wie je bent? Ja, ik vind juist dat dat heel belangrijk is. Alleen, als je toch in combinatie van de maatschappij en de opvoeding, de omgeving, daar juist heel veel moeite mee hebben gehad, dan komt dat als kind ook niet helemaal in je op om dat te durven zijn. Dan is het heel moeilijk om die stap vooruit te zetten. Tenzij je natuurlijk heel krachtig bent en dat allemaal gewoon naast je neer kan leggen. Wat de kinderen van nu gelukkig meer hebben. Maar ik had dat nog niet. Misschien heb ik dat met momenten wel heel erg laten zien. Maar ik denk dat dat bij mij pas veel later is gekomen. Dat ik echt ben gaan denken van, nee, dat is. En dat is nog wel een ding hoor. Dat ik nog steeds dat stukje van jij met jezelf in de wereld en jij met de ander. En hoe wordt er gekeken en hoe kijk je zelf? Dat blijft een ding, denk ik, voor heel veel mensen. Ja, dat is ook wel een beetje het thema waar we tegenaan lopen. Al heel deze dag eigenlijk. Dat van jongs af aan worden natuurlijk al in systemen verstopt. Ja. En bepaalde denkwijzen aangepraat. Ik merk bij jou dat jij liedjes vanuit je hart schrijft. Mm-hmm. Het komt echt van binnen. Is dat altijd al zo geweest of is er echt een moment geweest dat je zegt van eerst kon ik mijn hart niet bereiken eigenlijk door alles wat ik heb geleerd, maar ergens is er iets gebeurd waardoor ik dat wel kon bereiken? Nee, dat is niet iets specifieks geweest of gebeurd. Ik heb op een gegeven moment ben ik een opleiding gaan doen in een kinder- en jeugdopleiding. En daarin kwam ik in aanraking met veel mensen van andere culturen en met andere levenswijzen. En onder andere met veel shamanen gewerkt en kindersen. En daardoor kwam ik eigenlijk dichter bij mezelf. Ja, dus het is niet een specifiek moment geweest, maar het is eigenlijk gewoon de terugkomst bij jezelf, omdat je gewoon leert dingen uit je energie te laten en meer hier te zijn. En in die periode zijn eigenlijk al die liedjes gekomen. In een dag dat je wakker wordt en
een glaasje pakt en denkt, en dan de volgende dag terugkijkt en denkt, weet je, wat een mooie tekst. En dat je ook je niet meer zo heel bewust kan herinneren wat je geschreven hebt. Of dat jij dat nou zo specifiek hebt zitten bedenken. Dus veel meer, ja, ik heb het echt gevoeld als iets wat bij me kwam. En wat door me heen, gewoon door die pen heen op een papier kwam te staan. En vandaar dat ik er ook echt naar kan kijken van, joh, wat een mooie tekst. Want hij komt uit mijn handen en natuurlijk is dat onderdeel van mijn energie, hè, want het is ook mijn persoonlijke verhaal. Maar het verhaal is veel groter. Hè, dus het is een ding waarvan ik dan denk, ja, het wordt als een soort tool gebruikt, omdat het mijn stukje is, mijn levensverhaal ook onder andere is. En ja, dit van vele mensen blijkt te zijn. Dus vandaar dat hij dan, dat het dan op dat moment in mijn leven gewoon wel doorheen komt. Waar hij misschien al eerder heeft gehangen, maar er nog niet doorheen komt. Ja, dus als je je openstelt, als je je hart openstelt en je energie openstelt, dan, dan komt er eigenlijk heel veel wijsheid binnen. En eigenlijk ook wel de teksten die op dat moment nodig zijn. Ja. Ik denk dat het iets breder is voor mij, want het is ook denk ik, dat er bepaalde dingen echt even schoongemaakt moeten worden ook, voordat je dat zo helder, zeg maar, bij je komt. En ik denk ook dat het heel erg met het verhaal, het goede moment en de goede plaats, hè, dus die spelen allemaal mee, die factoren. Ik denk dat al die dingen bij elkaar, de opening, het moment, de omgeving, het schoon zijn van bepaalde dingen, die maken dat kan komen en dat het er dan is. En heel lang daarna is er een periode geweest van een jaar of twee waarin er zo regelmatig teksten en liedjes zijn gekomen. En daarna is er heel lang niks gekomen. Ja, dus maar het was ook de tijd om al die liedjes ruimte te gaan geven en helemaal uit te gaan werken en te arrangeren en de studio in en eerst met die werken en dan met die en dan ontdekken, oh wacht even, dit werkt lekkerder voor mij, want hier voel ik meer ruimte, hier kom ik meer als mens meer tot mijn recht. Dus zo is ook de ontdekking van waar ga ik naartoe met mijn muziek. Nee, dat is ook nog een ontdekkingsreis, want je bent helemaal niet gewend dat er ineens liedjes bij je zijn. Dus, oh, er zijn liedjes. Oké, en nu? Dus, het hele verhaal is een ontdekkingsreis. Ja, nu helpt het gelukkig wel dat jij heel goed kunt zingen. Want als ik ze zou krijgen, dan zou ik denken van, oké, wie zou dat voor mij kunnen zingen? Nee, maar het mooiste is wel, weet je, net zo ook met Elvira die ik net sprak. Ik krijg natuurlijk wel tot je wat echt bij jouw talenten past. Ja. En dat maakt het leven zo mooi. Als je echt in je passie kunt leven en in je kracht kunt staan, dan kun je eigenlijk echt je talent gaan leven en gaan stralen eigenlijk. Ja, dat is ook iets wat ik in mijn werk met de kinderen enorm meeneem. Het is eigenlijk allemaal zo simpel. Het is echt een kwestie van kijken naar wat komt er vanuit de natuur van het kind. Dus waar gaat gewoon simpelweg zijn interesse naar uit? Mm-hmm. En waar de interesse zit, daar zit meestal de passie. En waar de passie zit, zit meestal de kwaliteit. Mm-hmm. Dus als je heel simpel maakt, het allemaal zo groot en ingewikkeld. Het is zo simpel. Het is gewoon kijken naar een kind. Voelen hoort daar natuurlijk ook bij, want je bent, van waar zit hij dan in dat stukje wat je ziet? Waar zit zijn gevoelswereld? En hoe benader je? Hoe praat je? Welke intonatie gebruik je? Dat hoort allemaal bij de benadering. Maar dat stukje zou ik ook verschrikkelijk graag aan de nieuwe mens mee willen geven. Hè? Dat je op school veel meer gaat kijken naar wie ben jij? Maar ook zeker, wat kom jij ons vertellen en brengen? Want ik denk dat wij heel erg in een wereld leven waarin je nog steeds, en dat is al veel minder geworden, want vroeger was het natuurlijk nog veel meer van vader en moeder bepalen en kinderen volgen op. En het zinnetje, ik vraag waarom en de ouder zegt omdat ik dat zeg.
Ja, dat weet jij ook. Dat gaat goed. Ja. Waarom? Daarom. Het gaat niet meer met de kinderen van nu. Nee. Terecht, nee. Want ja, waarom moet ik dat doen? Heel veel mensen zien dan daar een soort van knieval in van de ouders en een kind moet gewoon luisteren. Maar ik denk, nee, het is een over en weer. Als ik echt luister naar het kind en echt kijk naar het kind en echt naast hem zit, maar met mijn volle aanwezigheid, dan is er automatisch veel meer respect ook de andere kant op. Dus hè, wat je geeft, komt vanzelf terug. Maar je kan niet verwachten, als ik respectloos naar jou ben, omdat ik vind dat ik gewoon de waarheid in pakte heb, terwijl jij gewoon, nou ja, zoals ik er naar kijk, een kind staat nog veel dichter bij de bron waar we allemaal vandaan komen. Dus heeft nog heel helder zijn waarheid bij zich. En ook, of de universele waarheid, hoe je het ook wil noemen. En dan denk ik, joh, hoe mooi is het dat ik in dit geval, maar ook alle ouders van de wereld, zo dicht bij iemand mogen zijn die nog zo dicht bij die bron is. Dus waar we zo onze energie en onze informatie uit kunnen tappen door gewoon simpel naar ze te kijken en te zien hoe ze bewegen, hoe ze reageren, hoe die passie zich uit, hoe ze praten, hoe ze, ja, alles. Wat ik zo vaak, als mensen aan mij vragen wie zijn jouw inspiratiebronnen, dan zijn dat echt maar de kinderen die ik begeleid. En er zit ook wel eens her en der een volwassene bij. Maar dit gebeurt bij mij op wekelijkse basis. Dat ik denk, wow, hoe mooi dat jij mij dit nu weer meegeeft. Om een voorbeeld te geven. Het hele mondkapjesverhaal. En dat was natuurlijk op een gegeven moment, ja, iedereen was bezig over die mondkapjes zijn vervelend en bla bla bla. En het is ook niet prettig, laten we het daarover eens zijn. Maar dan de benadering van een mannetje van 7 wat ik begeleid, die alleen maar de fun daarvan ziet. En de associatie met de dokter. En hij is de dokter. Hij hoefde natuurlijk in de tram helemaal geen mondkapje op, omdat hij nog jong is. Maar hij wilde dat mondkapje op. En ook met de paar woordjes die hij spreekt, heeft hij het woordje blauw, hè, of iets wat daarop lijkt, dan wel in zijn vocabulaire. En vindt hij dat prachtig. Dus hij kijkt naar zo'n mondkapje als iets wat blauw is en iets wat van een dokter is. Dus als ik dat opzet, dan heb ik A, een hele mooie kleur op mijn gezicht. En B, ik ben ook nog dokter. Dus ik wil dat mondkapje op. Nou, noem ik even een dwarsstraat. Maar zo, die creativiteit, zeg maar, en de fun waarmee een kind daar nog naar kijkt, dat is voor mij echt zo'n inspiratiebron om gewoon lekker in de lichtheid te blijven. Omdat we zijn in principe allemaal creatieve wezens. We kunnen allemaal door creatieve ogen naar het leven kijken. We kunnen ook door hele serieuze en zware ogen naar het leven kijken. Maar waar halen we de meeste energie uit? Ja, de kinderen. Het is heel mooi, want Emma Maria zei eerder al dat zij ook heel veel leert van kinderen. En zij zei het ook, eigenlijk moeten we het samen doen. Want wij vertellen nu aan de wereld inderdaad, aan de kinderen wat ze moeten leren en hoe ze moeten leren. In gesprek met Emma Maria zeiden we al, ja, eigenlijk zouden we gewoon gelijk moeten zijn. Of zouden zelfs de kinderen misschien wel leidend moeten laten zijn. En dat wij de kinderen hun ideeën faciliteren. Hoe denk jij erover? Ik denk dat het altijd een samenwerking is. Ik denk dat we samen mogen staan. Maar dat betekent ten opzichte van waar we nu staan, dat we wel een grote verschuiving zouden mogen maken, vind ik. He, dus dat we veel meer vragen. Hoe zie jij dat? Hoe zou jij dat doen? Aan het kind bedoel ik. Maar ook door de interactie en door de antwoorden serieus te nemen, ook weer veel meer naar onszelf te gaan kijken. Want ik denk dat we ook gewoon een beetje vergeten zijn. We nemen het leven gewoon veel te serieus. Ja. We zijn zo serieus. Eigenlijk is het gewoon een heel groot spel. Tenminste, zo ervaar ik het regelmatig. En natuurlijk hebben we allemaal die momenten dat we er te zwaar in gaan zitten. En dan, maar
om er dan weer uit te stappen. En inderdaad, een kind wat dan zo naar je kijkt. Of, maakt niet uit, het kan ook iets anders zijn. Het kan ook een volwassen mens zijn wat gewoon heel lekker nog in het leven staat. En daar helemaal niet zo mee bezig is. Maar wij zetten dan zo makkelijk die stempel van... die neemt het allemaal niet zo serieus. Die moeten we dus ook maar niet zo serieus nemen. Nee, juist. Weet je, wat ik ook zo mooi vind is... Op een gegeven moment ben je ergens, heb je een soort van overtuiging of een bepaalde aanname over iets in het leven. En dan haalt een kind hem in 1 seconde gewoon volledig onderuit. Ja, die ken ik. En dat je dan ook gewoon de waarheid er doorheen voelt dreunen. En om dan gewoon de moed te hebben en het niet-ego om te denken, oké, deze gaan we dus even aanpassen. Ja. Ik zit er gewoon helemaal naast. Ja, misschien zijn het wel 2 waarheden. Dat kan natuurlijk ook, hè. Het kan natuurlijk ook zijn dat je op een andere manier naar iets kijkt. En dat het allebei waar is. Er zijn er zoveel, maar... soms resoneert iets natuurlijk zo met je dat je denkt van... En om het dan ook terug te geven. Hè? Dankjewel. Want ik heb het gewoon niet zo gezien, maar dankjewel voor jouw woorden. En dat kan op allerlei manieren, want met een kind hoef je natuurlijk niet altijd allemaal woorden aan iets te geven. En maar gewoon een mooie blik van erkenning of van waardering is ook heel fijn al. Ja. De zon ook. Ja, goed. Hey Marjolein, ik heb net aan Elvire gevraagd wat haar definitie van liefde is. Misschien een gek woord, het woord definitie, maar wat is liefde voor jou? Liefde is voor mij de voorwaardelijkheid komt meteen bij mij boven. Maar momenten waarin ik echt liefde ervaar, is als ik even stilsta bij het gevoel dat er iets is wat een planeet gemaakt heeft. En dat ergens in het sterrenstelsel of in het... ik heb daar niet precies de goede benamingen voor, maar ergens daarin heeft geplaatst. Alles daarop heeft gemaakt wat erbij hoort. Waardoor wij zouden kunnen leven zoals we leven. De groenten, het fruit, het water, de elementen. De zuurstof, noem het allemaal maar op. En de precisie waarmee we als mens gecreëerd zijn. Hè, dat kan mij nog steeds enorm raken. Dat ik denk, hoe kan het zo zijn dat je zo precies gemaakt bent met je meridianen, met je vingertopjes, met je tanden, met je vezels, met je haren. Alles is zo gemaakt dat wij... wat wij kunnen doen en kunnen leren, kunnen ervaren, kunnen bewegen, kunnen vernieuwen. Wat wij hier op de planeet komen doen. Ja, dat vind ik wel echt, dat vind ik echt liefde. En ik vind ook liefde als mens. Om dat te doen, te kunnen doen en ook te kunnen laten. Wat in het hoogste goed is van jezelf en van de ander. Dus daarin echt... voorbijgaan aan je eigen onwetendheid of wellicht een situatie die op je afkomt waarin je echt denkt, hoe kun je nou zo doen over je zoon, je partner, noem maar even, je moeder. En dan toch even een momentje te nemen en te zeggen, oké, ik ga gewoon verwonderd zijn nu in plaats van boos of teleurgesteld of hoe kan je nou? Nee, gewoon... Wow. Wat een interessant verhaal hoe jij hiernaar kijkt. En helemaal uit jouw oordeel gewoon gerukt wordt. En dat even doen, dat is voor mij ook echt liefde. En dat is ook liefde naar jezelf. Want op het moment dat je dat doet... boosheid dient je niet. Dient mij ook niet. Alleen als het echt nodig is, dan mag het er natuurlijk ook gewoon zijn. Dus dan, het is niet dat het niet mag zijn. Alleen op zoveel momenten is het niet nodig. En dan is juist liefde nodig. En juist
het stukje van, hé, hey, ik kijk naar jou en wat een wonder dat jij in mijn leven bent. En wat een wonder dat jij dit nu zo op mijn schoot legt of aan mij laat zien. En dat ik aan de zijlijn mag lopen van wat jij allemaal ziet en ontdekt. Of dat nou je partner is of je kind. Het is allemaal gewoon onwijs interessant. Dat er een ander wezen zo'n essentieel onderdeel uitmaakt van jouw leven. Zo dichtbij. Waar je iets mee moet. Hè, want je kan er niet omheen. Dat is wel heel, dat vind ik ook echt liefde. Om op die manier te blijven kijken naar de mensen die dichtbij je zijn. Mooi. Ik sla daar helemaal van stil. Nee, die komt even binnen. Heb je daar ook je lied So Beautiful doorgeschreven? Door dat gevoel van liefde? Ja, zeker is dat een onderdeel daarvan. Het is ook voor mij echt... natuurlijk gaat dat ook weer gedeeltelijk over mezelf. Het is echt voor mij een call, omdat ik zo kan kijken naar mensen en zo vertederd kan raken om dingen die ik ze zie doen of dingen die ik ze zie zijn. Hè, als je gewoon eventjes met een blik naar links kijkt, naar je partner of naar je kinderen en je hebt dat momentje van vertedering. En dat je echt even denkt, hoe mooi zijn wij? Hoe verschrikkelijk mooi zijn wij? Wat wij allemaal in huis hebben. En wat we vooral zijn. Want deze maatschappij beoordeelt natuurlijk nog steeds meer op wat je doet. Terwijl, ja, dat we de bekende uitdrukking human being in plaats van human doing. Het gaat veel meer over het zijn. En het zijn in die stille momentjes en het zijn van je naaste die je dan ineens even ziet zitten. En dat je denkt, even stil. Hoe mooi ben jij? En dat is eigenlijk waar ik dan de mensen aan wil herinneren. Want ik denk dat dat gewoon een heel belangrijk iets is als je het hebt over heling. En over hoe we naar onszelf hebben leren kijken door van die strenge ogen. En wat we allemaal vooral niet goed doen en waar we allemaal niet aan voldoen. En jeetje, waar we allemaal wel aan voldoen. Als we gewoon naar de essentie gaan van ons mens zijn, dan voldoen we aan. Zo veel, als je al mag spreken over voldoen, dan heb ik het over een woord waar de maatschappij in denkt. En als je dat nou eens iets meer in balans weet te brengen, hè, van oké, er zijn een aantal dingen waar ik blijkbaar niet tevreden over ben over mezelf, maar wat doe ik dit goed, of wat voel ik me hier lekker en waar ben ik gelukkig mee met mezelf. Die balans meer, dat is dan denk ik een eerste stap. En daar is dit liedje op. Ken gewoon zoveel mogelijk jezelf. Hou van jezelf. Vooral dat. Iedereen roept dat zo mooi, hè? Hou van jezelf. Hè? Je begint allemaal met eigenliefde. En het begint allemaal met zelfliefde. Maar er zijn eigenlijk maar heel weinig mensen die nou vertellen hoe je dat doet. En hoe hou je nou van jezelf? En dat is dan toch weer die zoektocht. En ja, ik heb voor mezelf wel een aantal antwoorden daarop gevonden, maar die zullen voor iedereen anders zijn. Maar voor mij is het in ieder geval onder andere dat ik zoveel mogelijk dingen doe die ik leuk vind. Ondanks dat andere mensen daar misschien helemaal niks mee hebben. Of dan zeg ik van, ik word er gelukkig van, dus ik doe het. Dat is voor mij een stukje eigen zelf. Maar ook heel duidelijk voor mij persoonlijk is het mijn grenzen aangeven. Dus dit voelt niet prettig. Op een rustige manier, dit voelt gewoon niet lekker. Ik zou het liever zo en zo willen. Of kunnen jullie het zo en zo doen? Geef het gewoon rustig aan. Dus ook houden van jezelf. Maar ook jezelf lekker vertroetelen en laten verzorgen. Dus is het iets minder geven en iets meer kunnen ontvangen. Vaak zijn we zo in een geefmodus, want geven voelt veilig en geven is oké. Okay. Maar juist eens even gaan zitten en zien wat er allemaal is. En dan denken, dat is een cadeautje van mij. Dit mag ik ontvangen. Dat zijn voor mij een paar dingen waarvan ik de afgelopen maanden heb gezegd. Dat is voor mij een onderdeel van houden van mezelf.
En eigenlijk bij kinderen beginnen, hoe doe je dat? Houden van jezelf? Hoe maak je contact met je eigen bron zonder dat je afhankelijk bent per se van je omgeving? Dus ook zelfliefde. Hoe vroeger je dat allemaal mee gaat geven, hoe minder boze mensen we denk ik ook op de wereld krijgen en teleurgestelde mensen. Als we weten dat we van binnen iets hebben zitten waar we contact mee kunnen maken en waarvanuit we in liefde kunnen zijn met onszelf en die buitenwereld helemaal niet zo'n enorme invloed op ons hoeft te hebben, dan denk ik dat we heel mooie stappen in de richting zitten. Dankjewel Marjolein. Onze tijd zit er helaas alweer op, want volgens mij kunnen we nog uren verder praten over, over de samenleving en mensen en hoe bijzonder iedereen eigenlijk is. Ja. Ik ga nu het nummer draaien. Het heet So Beautiful. Geschreven door Marjolein de Adel. Dankjewel.